Dat is dan de Camellia, Japanse roos. Dit is dan de winterbloeiende. In hele verschillende kleuren. Ik ga hier wat verschillende soorten meenemen. Het is jammer dat het radio is, maar ik let het even zien voor de livestream. Ja. Hier was de enkelblommige roze, of dubbelblommige roze, met grote witte blommen. Wit maar roze. Het is een wintergroene struik. De blom hier roekt heerlijk zwier. Ja, ik had ze correct. Die roept heel lekker. Ja. En dus, dat er wintergroen is. Dus eigenlijk is het wel een plant die de hele winter toch wat kleur houdt. Ja. Je begint nou krijg wat te bloeien. En dat we net echt strenge frost krijgen, dan bloeit er gewoon trog in. Ja. En dan bloeit er echt om maart, april ta. Mooi, ja, is mooi. Want ja, er bloeit net zo vol op dit moment in de tuin. Dus dan is dit wel een hele mooie niet. Ja. Ja, en kan die winters gewoon boeten blijven? Ja, ik ging gewoon in de tuin staan. Een beetje heel skaarplakje, dat was het liefste. Net de wier. En dan tot het eigenlijk in elke tuin. Net de bord op een wien. En ik draag goed snoei. Dus in de liedse tuin is het heel geschikt. Maar maximaal 2 meter uiteindelijk. Maar steeds oormeter zeggen nog. Dan na de bloei eind april, begin mei. Dan kies hem snoeien en dan hartstikke mooi. Ja, mooi. En hoe haast ik iets meenam? Dat is een, hoe was dat nemen? Dat is wat planten in de winter die het net zo goed door de frost kunnen. Ja, dat is een beschermhoes. Dat vooral het aan hoe dijk vriezen gaat. Dan bij olijfbiemkes, palmbiemkes, bepaalde soorten. Die moet dan echt blijven inpakken om te beschermen in de koude wind. Ja. Maar dat is pas op het moment dat ik hoe dijk vriezen gaat. Dat is nou nog net onorde, maar dat komt eraan wel om natuurlijk. De tiert. Ja. Die het wel trouwen door. Ja, precies. Nou ja, daarnaast had je nog al je nestkastjes meenam. Of vogelhokjes in het Fries. Ik zie verschillende. Ik heb verschillende maanden meenam. Dat liedste voor het winterkoninkje, voor de pimpelmees, voor de koolmees, voor de protter. Ja, want de meeste kinderen staan net zo goed zien, maar er zitten dus verschillende garten in. Hè. Die zijn net al je grut, die is grutter als de oren. Ja, klopt. Hoe weet de vogel waar erin zitten, maat? Nou, vogel zitten, vooral als ze nou ophangen, is de vogel had dan even de tiert om uit te zieken. Voor de meid die er geschikte nestgelegenheden binnen. Dus dan zie je ze eigenlijk zelf wel uit van vooral een pimpelmees die je dan het liefst in mijn lidsgatje zitten, zodat net een koolmees zijn nestje verstoren kan. Dus op die manier zie je ze dat wel uit. Oké. Wat is keerig om te weten. En wanneer hing het zo op? Nou is het een goede tier. Dat minder waar komt erom. Dus als ik wat schuilgelegenheid in de winter om met de koude dagen en kun je daar wat inzetten s'nachts. Ja. Ja, ik vind het wel mooi om te weten. Ik wist dat net, dat er verschillende vogels het weten. Want Sasel bijvoorbeeld een koolmeesje net in zo'n hele gerutte zitten gingen. Nou, je kan er wel inzetten hier, maar dan has de kans dat leider een protter drek in gaat en dat hij dan het nestje van de koolmees weg verballen. Oh, dus, ja. Oké. Zo zie je wel van hun een veilig plakje op en dat is dan wel een nestkastje met het juiste gaat. Ja, mooi. En dan had ik nog al hier eten, zie je het mij dan? Want verschillende vogels eten ook verschillende dingen, zeg maar. Ja, klopt. Kun je er even over vertellen? Van, wat eet een vogel, een koolmeesje, of wat eet een protter, of wat is goed? Nou, als je had de vinkachtigen, die eten graag wat pinda's en cinnablompitten, dat is lekker vet. Dus vooral als het heel koud is, dan kan een vogeltje wel 10% van zijn lichaamsgewicht in de nacht afvallen. En dus maar ze in goed energierijk eten niet aan. En dat zit met name pinda's, in de vogelpindakaas. Ja, dat is echt vogelpindakaas, want soms door mensen krijgen gewone pindakaas, maar dat kan net. Nee, dat is niet goed. Nee, dat is niet goed. Er zit per soort in en eigenlijk is geen energie voor de vogel, dus hij had er helemaal niks van wat dat omkomt. Hij wordt er alleen maar minder van in plaats van beter. Het is alleen een vulling. Ja, vulling, ja. Die zullen net weer die 10% zullen er net van omkomen net. Nee. Ik krijg er geen energie van. Wat voor temperatuur had een vogel gemiddeld? Nou, die lidsvogels lichaamstemperatuur richting de 40 graden. Ja. Die verbanen wel een prut energie. Vooral als het dan koud wordt, onder 0, dan wat ze prut eten van zo'n lidsvogeltje. Ja. En ik krijg nog wat meelwormen bij. Meelwormen. Nee, dat is van de roodborstjes, de kliesters, de insecteneters, die vinden dat dan wel lekker. Ja.
En ballen. Nee, ballen sta ik net van. Er zit ook weer soorten in. En ballen zit helemaal geen energie in. Dus het vult het vogeltje wel. Maar je had er niks van. En dat bal even langer leidt. Het wordt weer, het skimmelt wordt. De gezondheid van het beestje door het alleen maar kweer in plaats van dat het goed wordt. Ja. En dat het lezenbloed, dat trekt rotten en oorongediert. Ja, en ik skimmel. Skimmel, ja. Dat is ook net goed voor Nee, net aan te raden. Nee. Nou, hartstikke mooi om dat even te jaren al, hè. En dat ben ik eens ophangen. En dan ben je wat voedersilo's in. Daar had gewoon met zo'n plastic buisje erin. Daar doet het siert in. En die horen in de pinda's in. Er zit dan een mooi metaal omhulseltje omheen. Zodat de grote kraaien het net pakken. pakken. Of, ja. Ja, dat je net echt eekhoorns, maar als het nog op een Veluwe-del hing, dan meestal wel eekhoorns. En die plunderen dan zo'n ding in één keer leeg, die kanaren steken en die vernielen. Dus ja. Dat is met deze dan geen les. Nee. Nou, en dan nog mooi ijs. Morgen gooi je hem iepen. Morgen ben je weer, ja, van Ja. 12 woorden. Ja. En hoe wordt het vierd? Wethouder Romy Kempenaar komt bij ons. En dan weer een aftelklok erbij. En we beginnen oortellen tot 12 woorden. En dan beginnen het warren iepen. En dan voor de eerste 100 meisjes had Gerard met de olieballenkraam een Berliner bal kleersteen. Dus Nou, dat is echt feestelijk even iepen. dat meisjes met erbij komen, die kregen een gratis suikerspin van u. Dus Ja. de meisjes er even een leuk feestje Leuk van. feestje van. Ja. Nou, hartstikke mooi. Fijn dat het er weer is. Dankjewel. Over een maand ben je weg. En dan Over een maand ben je weg, ja. En dan hebben we een eigen onderwerp. Nemen we weer wat volgens mij. Volgens mij, ja. Tegen dank en nog een fijn weekend. Graag niet. Jij maakt een fijn weekend.